Wij gaan ons materiaal ontsmetten, dus ons wimperkammetje, een borsteltje en ons pincet. Vooraleer dat we gaan epileren, gaan we altijd de wenkbrauwen eventjes borstelen, zodat we goed zien welke haren weg mogen en welke niet weg mogen. We gaan altijd beginnen met het middenstuk, omdat dat het minst pijnlijk is. We gaan de huid heel goed opspannen. Hoe harder je opspant, hoe minder pijn dat het model zal voelen. Als we een haartje gaan uittrekken, gaan we altijd zien dat we het haartje goed vast hebben. En gaan we in de richting van het haar trekken. Het is heel belangrijk dat je goed snel trekt. Want hoe langzamer dat je trekt, hoe meer pijn dat het doet. Regelmatig eventjes borstelen, zodat we goed zien welke haartjes al weg zijn en welke dat we nog moeten epileren. Voor de zijkant van de wenkbrauwen gaan we aan de zijkant van ons model zetten. En hier net hetzelfde. De huid zeer goed opspannen, het haar goed vastnemen en snel trekken.